Je was druk bezig met de theatertour. Hoe gaat het daarmee? Ja, daar gaat het heel goed mee. We hebben wat strubbelingen gehad met de locatie. Het plan was om het in Delft, waar we vandaan komen, te gaan lanceren op 15 oktober. Dat hebben we geskipt. We kregen het niet voor elkaar met het theater. En nu gaat de première van start 24 november in Stairway to Heaven in Utrecht. Dat is ook niet een immense locatie. Nee. En daar had ik meteen een klik mee. Weet je, dat zijn natuurlijk op muziek georiënteerde mensen. En we hadden er meteen een klik mee en leuk. En een goede locatie, een horeca goed. En ja, heel veel zin in. Heel veel zin in. Repeteren met de band. Het is natuurlijk een theatershow. Dus het is eigenlijk een muzikaal verhaal. Zo moet je het eigenlijk zien. En wat we aan het doen zijn, is natuurlijk anekdotes afwisselen met leuke liedjes. Ik ga wat leuke dingen doen op het podium. Ik sta hier net met René Karst en... we hebben samen met René Karst een keer op de ukulele, het liedje Ukulele gedaan. Hij zegt, hou je nog een plaatsje vrij in het programma? Ik zei, nou, dat zou ik hartstikke leuk vinden. Dus dat hebben we net hier beklonken. De leukste ideeën ontstaan vanzelf, hè? Ja, dat blijkt wel, hè? Dat heb je gezien, hè, met die man, hè? Hak er maar bij geweest. Hij past mij ook wel, hoor. Liever te dik in de kist.